Dus daar ben ik gewoon nog heel erg bang voor nu. En dat reageer ik gewoon echt af op iedereen. Deze Giesel is onderweg. Ik ben naar het ziekenhuis. De antibiotica is... Je onderkant van je buik en rug. We span je aan. Ik durf voor me niet te schreeuwen. Nee, goed zo. Ja, ik lijk wel een monster. Goedemorgen. Ik ben hier dus een week thuis. En de laatste vlog die jullie hebben gezien, die was toen ik ontslagen werd uit het ziekenhuis. Dat was dus de zondag. En we zijn een week verder. Eigenlijk ging alles heel goed. Ik heb lekker een wandeltje buiten gemaakt. Zit je bij? En gisteravond kreeg ik ineens heel veel pijn. En s'avonds zagen we dat dus niet. Maar vanochtend zagen we hier dus allemaal plekken. En ik voelde gewoon dat er iets vochtigs zat. Elke keer als ik me omdraaide. Vanochtend keken we en toen is er aan de onderkant van mijn wond is het open. We hebben foto's gemaakt en deze opgestuurd naar het ziekenhuis. En ze belden dat het blijkt geen bacterie is, maar dat het een reactie is van mijn eigen weefsel. Ja, dat we het elke keer moeten schoonspoelen met de sproeier in de douche. En dan kijken hoe lang het aanhoudt. En anders dan weer terugbellen als het erger wordt of als er heel veel roodheid omheen komt nog meer. Dus mijn moeder gaat nu even mijn bed verschonen. En dan moet ik echt rustig aan gaan doen. Want de afgelopen dagen heb ik echt wel best wel intensief zelf alles gedaan. Elke keer zonder hulp opgestaan. Omdat ik dacht dat ik alles zelf kon. Zelf mijn haar gewassen onder de douche. Ik denk door de pijnstilling dat ik niet zo goed besefte dat het pas een week geleden was dat ik geopereerd was. Dus ik moet nu weer eventjes een tandje lager gaan doen. En gewoon in bed liggen. En af en toe een loopje even naar de keuken en terug. En gewoon nog ondersteund worden. Ik heb afgelopen week zoveel visite gehad. Ik heb hier een hele mooie bonzen rozen van een kameraad van mijn vader gehad. Ik heb hier een hele lekkere doos chocola gehad van een vriendin van mijn moeder. Van mijn vriendinnetje een rituals pakketje. Van mijn nicht een rituals pakket. Een paar leuke magazines. Van een andere vriendin van mijn moeder heb ik een heel lekker badsetje gehad. En van mijn Douglas een lipgloss van Karl Lagerfeld. En van Arjo natuurlijk de haarproducten. En allemaal nog allemaal lekkere andere chocolaatjes van de Body Shop. Hieronder de chocolade. Van Mary ook heel lekker. En alle lieve kaartjes komen steeds meer bij. En ik heb hier nog een kaart liggen toevallig. Die wilde mijn moeder al openscheuren omdat ze nieuwsgierig was. Die heb ik net binnengekregen. Beterschap. Lieve Celine, wat heb je een zware operatie achter de rug. Trots op jou hoe je dit allemaal doet. Als je weer helemaal hersteld bent, gaan we snel een wijntje doen. Maar nu eerst ga je aansterken en beter worden. Lieverd, heel veel beterschap. Dikke kus, Jade. Van JD. I love you. Super lief. Thank you. Het is nu 16:30. Bijna 's avonds. En ik weet niet. Ik voel me gewoon niet zo best. Ik zit niet zo lekker, maar wel. Het voelt gewoon alsof het niet zo lekker gaat met mijn rug. Ik heb heel erg het gevoel alsof het van boven ook heel erg irriteert. Want het voelt heel branderig aan elke keer als ik in bed lig en lig te rusten. Ik voel me gewoon echt heel kut gewoon. Ik weet niet hoe het komt. Ik ben ook dit maar chagrijnig tegen iedereen. Mijn ouders zijn nu even boodschappen doen. Zodat ik ook eventjes een momentje voor mezelf heb. Weet je dat ik toch eventjes alleen kan zijn. Ik heb net even gelegen en je zit hier dus nu alweer. Godverdomme. Je zit hier dus nu alweer een vlek. Eigenlijk was mijn ergste angst buiten een dwarslesie, zeg maar infecties. Gewoon dat ik infecties zou krijgen. En ik denk nu dat ik voel gewoon dat er iets aan het irriteren is in mijn rug. Dat er dus een infectie komt of zo. Dus daar ben ik gewoon nog heel erg bang voor nu. En dat reageer ik gewoon echt af op iedereen. Gewoon, weet je. Op mijn hart en op mijn ouders. Daarom is het ook wel lekker dat ik nu eventjes alleen ben. Dan kan ik het even uiten. Want het is heel stom dat iedereen gaat dit zien. Maar ik kan dus niet huilen als iemand bijvoorbeeld erbij is.
Oh ja, nu ben ik alleen. Oh, soms is het gewoon even lekker om even te huilen en stuff eruit. Maar ik zit nu echt even op het moment dat ik gewoon niet weet wat ik met mezelf aan moet ofzo. Ik ga nu weer medicijnen nemen. Oh, want ik krijg onwijs last. Dit is gewoon diclofenac en paracetamol 1000 milligram. Tegen de pijnstilling, want de morfine moet ik vanaf vandaag afbouwen. Maar zodra mijn ouders zo meteen thuis zijn, ga ik vragen of ze ook even de bovenkant willen nachecken. Want volgens mij als je daar in knijpt, als je erin knijpt, doet het geen zeer, maar er komt allemaal shit uit. Het is 7 uur. En naar de bovenkant van mijn rug, daar is niks mis mee. Is gewoon helemaal dicht, zeggen mijn ouders. Alleen de onderkant, daar loopt nog wat vocht uit, maar het is niet meer geel. Dus waarschijnlijk niet ontstoken, maar echt gewoon nog wondvocht. Maar ja, het is een beetje raar. Maar ik ga zo lekker slapen. Na expeditie Robinson, denk ik. Ik denk ook dat ik veel te veel wil doen. Doordat het in het ziekenhuis best snel ging. 4 uur nadat ik geopereerd werd, moest ik natuurlijk alweer naast mijn bed gaan staan en zitten. Wat ze allemaal van je verwachten, zeg maar. In hoe snel die periode is. In een week willen ze natuurlijk al naar huis hebben. Het liefst 5 dagen. Nou, dat is gelukt. 7 dagen heeft het geduurd. Bij mij. Maar daardoor wil je het thuis ook steeds sneller gaan oppakken. En dat gaat gewoon niet. Ik heb gewoon echt nog mijn rust nodig. Ik moet echt nog in bed blijven en gewoon veel meer dingen vragen aan de mensen om me heen. Alleen vind ik dat heel vervelend, want ik wil het liefst alles gewoon zelf doen. Je moet continu vragen, wil je mijn laptop aangeven? Wil je mijn drinken aangeven? Ik heb dorst, ik heb honger. Tuurlijk, ik kan wel even naar de keuken lopen. Maar ja, ik kan dat niet allemaal als ik lig en ik heb net gegeten en ik heb weer dorst, weer uit bed. Mijn rug, weet je, die blijft, die krijgt dan geen rust. Dus ja, ik ben echt heel erg moe nu. Ik moet gewoon echt chill gaan doen. Dus ik ga nu lekker Expeditie Robinson kijken. Goedemorgen of middag is het eigenlijk al. Het is 2 uur en over 20 minuten moet ik naar de dokter. Want we willen toch even laten kijken naar mijn wond. Of alles goed geneest, want er komt nog steeds vocht uit. En ik heb vanochtend heb ik gedoucht, lekker mijn haar gewassen. Aan het eind van deze week een afspraak gemaakt bij Suus dat ze even snel mijn haar misschien kan verven. Maar we gaan dus nu eerst over 20 minuutjes naar. Maar we gaan nu eerst naar de dokter dan voor mijn wond even te checken. En mijn medicatie weer te krijgen, want dat raakt nu allemaal op. En ik heb toch nog wel last van mijn rug. Kijk eens, je lijkt wel een griezel. Gaan we hoor. Als ik nu mijn gezicht laat zien in daglicht, nou, dan ben ik net zo wit als de auto van Mart. Nou, deze griezel is wakker. Ik zit aan mijn ontbijt. En ik heb vannacht echt zo'n erge nacht gehad. Mijn medicijnen waren gisteren op en die worden vandaag pas geleverd. Dus ik had alleen aspirines waar ik op kon leven. Dus ik ging echt dood van de pijn. Ik ben gisteren naar de dokter geweest om mijn wond te laten nakijken, want het lekt nog steeds. En die zegt dat het er op 2 plekken, dat is boven en onder, gewoon onrustig uitziet. Ik heb een blaasontsteking test weer gedaan. Niet, ik heb geen blaasontsteking. Ik had wel koorts. Zoals het nu voelt heb ik nog steeds koorts. Dus dan moet er ergens in mijn lichaam een infectie zitten. En ik hoop dus niet dat dat in mijn rug is. Het doet echt heel erg zeer. Mijn moeder ging vanochtend uitspoelen. Vannacht ging ze alles uitspoelen. Want mijn hele rug zat helemaal onder de vieze snurrie. Ik heb echt gejankt. Ik word zo dus gebeld door het ziekenhuis in Boxmeer. Want daar heeft mijn moeder al mijn foto's naartoe gestuurd. Daar heeft mijn moeder al die foto's naartoe gestuurd over hoe mijn rug eruit ziet. En dat ik koorts heb tegen de 39 aan.
En ja, dan moeten we, ze gaan me bellen. En dan moeten we of helemaal daarheen. Of ik krijg vragen of we ergens anders heen kunnen. In ieder geval heb ik me nog niet zo slecht gevoeld als nu. Of als vannacht en de dagen dat ik thuis ben. Dan kan het vocht er gewoon uitlopen. Oké. Dit zijn weer die andere vieze pleisters die worden afgehaald. Mijn moeder is nu die pleisters aan te plakken weer. Nieuwe. Voor het vocht. En ik zit hier eigenlijk te kramperen van de pijn. En ik had gebeld net naar de apotheek. Waarom het zo lang duurt. Heeft de dokter nog steeds niet aangetekend. En het is nu 2:15. Dus mijn oma die zat hier, die werd woest. Die is nu naar de apotheek toe gereden. Nou, en die zegt ik kom niet eerder terug dan dat ik die morfine en die medicijnen heb. Die is nu voor mij aan het strijden. En dat betekent dat ik eindelijk mijn medicijnen krijg. Oh, en ik ben zo afschuwelijk. Kijk die uitgroei. Ik ben er met grijs, hé. Ik heb hier super leuk post gekregen. Net opgehaald bij mijn postbus. Tenminste, mijn vader heeft het net opgehaald. Van iemand via Instagram. Even een opkikker. Heel veel sterkte gewenst om te laten weten dat er aan je wordt gedacht. Kijk nou, leuk. Oh, wel heel lief. Beste Celine, hoe gaat het met je? Heb je er nog veel last van? Ik vond het heel leuk dat je antwoordde op de vragen of ik je een kaartje mocht sturen. Bij deze een leuk kaartje. Lieve groet, Naomi Beukenhof. Oh, kijk nou, lief. Superleuk. Dankjewel, Naomi. Die gaan we mooi hier plakken bij alle andere kaartjes. Super lief, dankjewel. Zo, goedemorgen. Deze Giesel is onderweg naar Boksmeer. We zijn onderweg weer naar het ziekenhuis. Gisteravond gebeld door de orthopeed dat we dus terug moeten komen. Omdat hij toch even naar de wond wil kijken. En ja, we vroegen eigenlijk voor kunnen niet iets dichterbij, want we moeten nu 2 uur weer rijden om daar te komen. Alleen voor een check en voor een bloedafname of er een infectie in mijn bloed zit. Maar dat willen ze toch daar doen, want als er wel een infectie in mijn bloed zit, moeten ze dat daar gelijk gaan schoonmaken. En als dat nou, operatief moet, maar daar gaan we niet vanuit. We gaan er vanuit dat het gewoon ja, te bestrijden is met antibiotica of zo. Maar het ziet er allemaal niet zo heel lekker uit ineens. Het is echt super kut, want het ging allemaal zo goed. Ik was zo positief. En ik heb ook allemaal berichtjes van iedereen dat ze het zo bewonderden dat ik zo positief bleef. Alleen nu gaat alles gewoon kut. En ja, we zijn nu weer onderweg naar het ziekenhuis. Nou, daar zijn we weer. Oh. Nou, we moeten eerst bloed. Oh, we kunnen al bloed afprikken. Nou, eerst hadden we gebeld. Die zei van je moet het absoluut niet afplakken. Daar heb ik het zeg maar schoongespoeld in de douche. Ja, ik moet een beetje drukken hoor. Met water. Dat doe ik altijd om mensen te pesten. Gaat-ie? Ja, oké. Gewoon lekker droog laten. Doe maar even lekker drogen. Kijk, op het moment dat het gaat trekken en dat geeft allemaal plekken in de kleren, mag je er best wel een gaasje op plakken. Maar zolang het doorschijnend is, is het toch niet? Of kan dat ook dan een infectie zijn als het... Ja, maar een infectie moet je zien in het bloed, toch? Ja, meestal, dat is waar. Ja. Het is droog. Ja. Ja, er komt alleen dat doorschijnend... Het bloedonderzoek is goed. Oké. Okay. Nee, maar waar je bang voor bent, is een ontsteking in de diepte. Ja. Maar dat heeft het nu niet te tekenen. Nee. Nou, geen antibiotica ook niet. Ja, kunnen we wel doen de volgende week. Voor de zekerheid. Ja. Koud, koud, koud. Waar zijn we het kaartje? Hier toch? Nee. Nou, ik weet niet waar je dat laat. Hebben we die er wel uitgehaald? Ja, die heb je net in je handen de hele tijd. Nee hoor. Wel.
Die heb je net in je handen, mam. Of niet, dus die medicijnen. Ik heb het koud, dus die is net onderin. Nina, hou eens op met dat gezeur. Dus kunnen we hier niet eens weg. Dus lekker zeur over dat het koud in je is. Hand? Ja, die pak ik toch net, joh. Echt zat af en toe, hoor. Hoe jij het doet, hè, iedere keer. Doe even die sleutel erin. Ja, doe even. Au. Guess who's back? The big tasty bacon. Lekker? Heerlijk. Heerlijk. Echt super, dus mijn lieveling. Heerlijk. In de badkamer, mam gaat kijken naar mijn wond. Maar volgens mij is die helemaal droog. Het is een wonder. Ik ben daar geweest en ineens stopt het allemaal. Of het onder de antibiotica. Maar dat zal wel niet gelijk werken. Maar in ieder geval, we gaan even naar mijn wond kijken en dan gaan we lekker naar bed toe. Is het dicht? Ja, het is nog niet helemaal dicht, maar het is wel, het lekt niet meer. Hier is die heel mooi. Hier zit het nog een beetje, kijk, een beetje dik, maar het komt allemaal goed, joh. Een antibiotica, dus. Ben jij op ons aan het wachten om te gaan slapen, schatje? Ben je zo moedjes? Ben je zo moedjes? Gaan we slapen? Gaan we naar bed? Oh. Gaan we naar bedje toe? Oh, gaan we naar bedje toe met mama en de kindje? En waar ga jij slapen dan? Daar? Ga je dan lekker slapen doen? Oh, wat gezellig. Ga je zo knuffels geven? Goedemorgen. Het is vrijdag vandaag. Maar het ging gisteren over het algemeen hartstikke goed. Mijn wond lekte helemaal niet. Dus dat was weer helemaal dicht. Alleen heb ik gisteravond gedoucht. En daarna ging het weer. Heb ik een pleistertje opgeplakt. Want het was een klein beetje week. En toen zaten er over de hele nacht twee kleine druppeltjes op. Dat is echt het minimale van nu dat het gelekt heeft. Gelukkig. Dus we hebben er nu weer een paar pleistertjes op gedaan. Want we gaan naar de kapper. We hebben een afspraak bij Suus. Ja, club bij Suzanne. En om even snel mijn uitgroei te verven. En dan kijken of we het kunnen uitspoelen. Zodat ik het beter thuis kan doen. Even kijken hoe lang ik het red om te zitten. Maar ik neem gewoon mijn kussen mee. Dus die kan ik dan in mijn rug doen. Want ik ga maandag met Mart natuurlijk naar het concert van Jessie J. Dat heb ik er al gekregen van mijn ouders op kerst. En ja, mijn uitgroei is echt niet te doen. Ik lijk wel een grijze oma, doordat ik van mezelf heel blond ben. Dus daar gaan we eventjes wat aan fixen. Ik wil wel denken, waar heb je zin in? Nou, de kapper. Maar ik lig al 3 weken op bed en dat is echt verschrikkelijk. Dus ik vind echt heel blij dat ik even uit kan, omdat ik even iets aan mezelf ga doen. Want ik lijk wel een lopend lijk. Kijk hoe wit ik ben. Ik ben zo wit. Zo, gaat het ijsje? Doe ze dat? Door de camera heen lopen. Zo, kijk op de klok. Wil jij een stukje smaak? Ze wil gehoopt worden. Hé, ijsje? Mijn hand is zo erg dat ze gewoon al... Maak je een biefstuk voor haar of zalm? Ze trekt gewoon haar neus op. Ja, ik vind je heel lief. Maar wil je een stukje of niet? Het is heel normaal hoor, dat hij rond op tafel loopt. Maar ze luistert wel heel goed. Als ze zeggen dat ze af moeten of dat ze moet gaan zitten, dan doet ze dat. Ja. Oeh. Zo, ik ga een beetje pakken. Oh, lekker lekker smeerworst. Even kijken. En hopen dat dit monster niet al mijn broodjes smeerworst oppikt. Ga zitten. Ga zitten. Goed zo. Oh, ga je mooi zitten voor de kind? Wil je samen op de vlog? Wil je samen op de vlog? Hoe lief is dit? Ze zal nooit, ook al loop ik weg, ze zal nooit van mijn bord pakken. Kijk maar. Oh,
brengen. Als je eten pakt, moet je dit even in de een nemen, ja? Ja, ik ben even ijsje aan het testen. Oh. Moet je weglopen, dat is weg dan. Nee, twee handen. Het staat eten. Wat is er? Wat is er? Oh, wil jij een stukje smeerworst? Kom maar zitten. Zitten. Is mama kindje? Nou, daar gaan we weer. Paracetamol, morfine en twee antibiotica. En mijn laxeermiddeltje. Om. Oké, mijn gezicht is bijna net zo wit als deze pet. Mijn haar en wenkbrauwen zijn gedaan, dus dat is allemaal weer lekker donker. Dus ik lijk nu echt alsof ik zo zonder make-up een horrorfilm in kan. Als ik nou botox heb. Dus we gaan nu undercover. Vooral botoxer. We gaan nu undercover. Een kwast halen en dan ga ik zelfbruinende bruining opdoen. Dus we gaan nu snel naar de HEMA. Ik heb zo'n horrorfilm. Hopen ongezien. Hey. Ja, echt serieus. Jij ook met je rimpels. Oké, snel opschieten. Hoi, zo. Ik ben Mart en ik heb... Ik heb een heel APK'tje gehad. Ik heb van dat spul opgedaan op mijn gezicht. Wacht, ik laat het even zien. Van Collistar staat. Ja, van Collistar is dat, maar dat heb ik al 300 jaar. En die vond ik, want ik kon het andere spul niet vinden. Kijk. Tadaa. Dus nu heb ik een iets beter kleurtje. Dat heb ik gewoon met zo'n kwast opgedaan. En in mijn nek met zo'n speciale handschoen van Mark & Bing. We gaan naar beneden. En Mart, ja. Moet me even helpen. Je moet me even helpen naar beneden lopen. Ja. En ik heb super mooie schoentjes gekregen van Mart. Hele mooie, die ik al heel lang wou. En die heeft hij helemaal zelf uitgekozen. Die heb ik helemaal zelf uitgekozen. En die ga ik aandoen. Want die lopen super lekker nu met mijn rug. En ze lopen heel stevig. Hey Jane! Huh? Oh ja. Jij hebt ontbijtje gemaakt. Ja. Ik ga een beetje nemen. Moet ik helpen? Nee. Zo, ik ben wel een beetje oranje. Hè? Wow. Wel heel bruin. Ben je bruin? Heel bruin. Ja, dat is logisch. Ja, bijna oranje ben ik. Hé hey, joh. Maar goed, dat zijn deze mooie! Oh, wat dan, jee! Ze zijn zo druk hier. Dan ga ik ook doen. Hey! Wat hebben we de rolstoel werk dan, jee! Schiet nou maar op. Ga je met de rolstoel? Ja, we moeten een heel stuk lopen. Oh my god. Ik heb net dat spul gevonden, wat ik thuis had liggen, ooit gekocht. En dat moet heel goed zijn, daar word je helemaal bruin van. Ja, is goed. Maar zoals het er nu uitziet, lijkt wel een monster. Ik moet er over een half uur afhalen. Dus ik hoop dat het er een beetje uitziet. En dan moet ik een matje wakker maken. En gaan we even een cadeautje halen voor zijn moeder, die is vandaag jarig. En dan gaan we eventjes daar lekker een bakje doen. En voor de rest beland ik weer hier, denk ik. Liefie, word je wakker? Schat, het is al 11:45. Word je wakker? Nee? Uit. Moet ik een cadeautje halen voor je moeder? Ja, dat kunnen we zo meteen, schatje. Ik wil even vragen.
We moeten de over binnen nu en 2 uurtjes dat apparaat ophalen. Bij de BCC in Zoeterwoude. Ja. Oké, okay, komen we er dan zo uit? Ja, je komt zo. Wil je ontbijt? Nee. Alleen wat water. Naasje. Hoe vaak ga je het vragen? Hoe vaak ga je het vragen dan? Toen je mijn ogen in ieder geval open hebt. Kom je eruit nou? Ik meen het. Zal ik het licht aan doen? Nee. Waarom maak je me wakker? Want we een cadeautje moeten halen voor je moeder. Schat, kap is, je weet. Je weet wat. Nou, hij is wakker hoor, meneer. Hè? Opgefrist en wel. Onderweg naar de BCC. Hey! We zijn onderweg naar de BCC om een cadeautje te halen voor mijn schoonmoeder. Want ze heeft een nieuwe ijskast gehad van ons voor kerst. Mijn schoonouders, Mart's vader, heeft ze dus de bijpassende gasfornuis gekregen. En ze heeft nog een tron gekregen van zijn oma. Maar het enige wat ze nog nodig heeft is echt een nieuw koffieapparaat. Dus dan gaan we even een mooie uitzoeken. Dat ding, jongen. Dat is echt kut. Wat? Hij beweegt alleen als je remt en gas geeft. Dat is logisch. Ja. Something's here tonight. Weet je dat het gewoon zeer doet als ik probeer hoog te zingen? Nou goed, hoef je niet maar hard te schreeuwen ook. Ik denk ergens dat als Getta die terug hoort, weet je wel, deze trick. Onderkant. Ik heb er een hoop goede gemaakt. Ja, onder. Deze was wel echt belachelijk. Ga niet tegen mij zeggen. Het weekend van. Oké, waar komt je zo van? Is onderrug. Ja, je onderkant van je buik en rug. Dat is pier in Spanje. Nee, Spanje aan. Ik durf voor me niet te schreeuwen. Nee, goed zo. Nee, maar ik bedoel, of hard te zingen. Als ik. Dan voelt het een beetje. Ik kan geen zingen wat je doet. Ja, dat is toch mijn stem? Je lijkt Eminem wel als ze verkouden was. Nou, als Eminem dat hoort, dan is hij dood. Ja, wat moet Eminem dan? Dat is de beste rapper. Gaat dat ding weer. Voor de mensen die Celine niet willen zien. Wacht even. Zal ik even gas geven? Oh ja. Als mij in dit geval. Ik zie eruit, jongen, op al die vlogs. Wat dan zo. Alleen in dit geval, joh? ik zie er echt uit in die vlogs, jongen. Ik ben afschuwelijk. Ja, maar je bent echt geopereerd, joh. Ik wil eigenlijk met je bruinscreme. Ik was net zo in de vorige vlog, hè? Nee, ik bedoel in de vorige vlog. Nee, ik bedoel in gisteren. Medicijn op. Ja, ik bedoel gisteren en eergisteren toen ik in de auto zat. Was net zo wit als die kussen. Op mijn vlog. Op de camera. Zo wit was ik. Oké, doe maar uit. Laat me stoe. Doe. Doe jij het dan? Doe. Laat me stoe. Doe. Doe. Sleutel? Ja. Hoe moet ik lopen? Heb ik geen vlek in mijn gezicht dan? Nou, ik wou al niks zeggen, maar serieus. Naar binnen, het is niet. Dan bleven die mensen hier haar ook aan zo kijken. Nee, even serieus. Ja, Celine, het is niet normaal. Sfeer dan? Sfeer? Maar we zijn geslaagd. We zijn geslaagd. Ja, we hebben alles. Dus alles hebben we. Echt alles. Echt alles. Inpakken. Kijk daar voor je rug. En wegwezen. Kijk daar voor je rug. En naar je moeder. Ik heb echt zin in fucking kippenpoot hier dan. Inpakken. De cadeaus. Tenminste, alleen jou inpakken? Die ander. Vergoed vanavond. En dan onderweg naar mijn schoonmoeder. Zelf wel goed inpakken. Ja. En dan moet ik weer terug in de tas. Dus. Dus waarschijnlijk is er morgen weer hetzelfde lied.
Ja, ik hoor het ook niet. Happy birthday. Dank jullie wel. En dan was ik al zo verwend door jullie. En dan kennen jullie toch weer niet later. En Martin. Dat is toch nieuws geweest. Mooi hè? Cappuccino en zo. Nou, we zijn weer thuis. We waren even bij mijn schoonmoeder. Ik ben echt zo blij. Wow. Mam, wil je me instoppen met het dekentje? Ja, dat loopt. Ja. Maar ik ga nu even mijn serie kijken. Ik ga wel gewoon even. Nee, alsjeblieft die serie, Dan. Alsjeblieft, daarvoor wil ik juist zo graag nog even. Jij vindt hem ook leuk. Wow, ik leuk dit hoor. Het is altijd je strijd aan film of serie. Ja, niet zo. Oh ja, lekker maar. Zo kun ik lekker vloggen ook. Jongen, nou zo gaat het wel. Maar in ieder geval, we zijn nu thuis. Ik ga even mijn video's editen. En dan ga ik gelijk slapen. Het is pas 6 uur, maar ik ben helemaal kapot. Goedenavond. Het is zondag. Ik heb de hele dag niet gevlogd, want ik had mijn camera dus meegenomen. Want we gingen een cadeautje kopen. En naar mijn opa's verjaardag. Alleen, mijn accu was leeg. Dus het is nu 7:15 en ik heb mijn vlog aan het editen. En toen dacht ik, oh ja, shit, ik heb vandaag nog helemaal niet gevlogd. En zondag is mijn laatste dag. En we hebben vandaag gezellig bij mijn opa gezeten. Alleen, doordat het dan zo druk is en er zoveel mensen om me heen zijn, dat is echt veel voor me. Dus we zijn nu lekker naar huis gegaan. En ik ga zo lekker een filmpje kijken als ik mijn vlog heb geëdit. En die weekvideo's ga ik dus vanaf nu elke maandag uploaden. En het is dan een weekvideo van maandag tot zondag. Over gewoon hoe het met me gaat. En ja, nu gaat het eigenlijk super goed. Mijn wond is zo goed als droog weer. Soms lekt het nog een klein beetje. Alleen aan de bovenkant. En daar zie je ook nog steeds dat het een klein beetje uit elkaar is. Dus dat is dan niet zo mooi hele als de middenste, als mijn middenrug. Maar ja, dat geeft niet. Dat vind ik niet zo erg zolang de pijn maar weg is. En ik verveelde me net dood. Dus ik heb mijn tweede gaatjes doorgeprikt. Want die had ik gekregen van Claire. Die was hier een paar dagen geleden. Een vriendinnetje. En die had leuke oorbelletjes voor me meegenomen. Dus ik laat het lekker hierbij. Ik hoop dat je de video leuk vindt. Zo ja, vergeet dan niet om het te liken. En zet wat leuks onder de video. Laat wat liefde achter. En ja, dan zie je me volgende week weer in mijn volgende video. Bedankt voor het kijken. En vergeet je niet te abonneren, mocht je dat nog niet gedaan hebben.